Op 15 augustus werd voor de 5e keer de jaarlijkse herdenking gehouden voor het verleden van het Nederlands-Indië over de slachtoffers tijdens de Tweede Wereldoorlog. Het werd gehouden in de tuin van Dinger van ABP te Heerlen met een aantal redenen. We staan hier in de tuin van Dinger bij het ABP. En op zich is het een hele bijzondere locatie om een Indië-herdenking hier in Heerlen te vieren. Echter, het ABP speelde een belangrijke rol en speelt eigenlijk nog altijd een belangrijke rol bij alle gerepatrieerde Nederlandse Indiërs. Want de pensioenen van alle Nederlandse-Indische ambtenaren worden nog steeds uitbetaald door het ABP. Vandaar deze locatie en het monument dat in deze tuin is gelegen. Geen Indië-herdenking kan zonder prachtig mooie muziek. Dus we beginnen eerst met een paar prachtig mooie Indische nummers. Daarna zal de voorzitter van Stichting Waringin, André Simon, het woord nemen. We hebben 2 vertegenwoordigers van gemeente en provincie. De lokale burgemeester van Heerlen zal aan het woord komen, maar ook de voormalige burgemeester van Heerlen en inmiddels gouverneur van de provincie Limburg, de heer Roemer, zal het woord voeren. En daarnaast hebben we ook 2 schrijvers aan het woord. En eigenlijk de dochter van de voorzitter, die eigenlijk het verhaal vertelt met name van de 3e generatie Nederlands-Indiër hier in Nederland. Het is eigenlijk een heel gevarieerd programma. Dat zijn de verhalen die verteld worden. En eigenlijk geen enkele herdenking kan ook zonder echt een heel officieel moment van 2 minuten stilte, waar eigenlijk alle overledenen worden herdacht. Een Wilhelmus en een vlaggenceremonie en een kranslegging. Ja, het doel is vooral stilstaan blijven het verleden, verhalen delen, zodat er herdacht wordt en dat je ook de verhalen mee gaat nemen naar de generaties verder. Want uiteindelijk, de 1e en 2e generatie sterft steeds meer uit. En willen we dit gedachtegoed wel blijven eren, dan betekent dat we dingen moeten leren, moeten begrijpen en vooral moeten delen. Dus het delen van verhalen is eigenlijk het allerbelangrijkste van vandaag.